Kijk eens wat een winterwonderland. Ik denk ik ga even naar buiten. Omdat ik, sneeuw is echt van een lange tijd geleden dat ik dat heb mogen meemaken. Het was ook 2 weken geleden wel een beetje sneeuw. Maar dat was eigenlijk best wel weinig. Dus we gaan nu voor het Echi. Het is code rood. Eigenlijk meer vanwege de auto's die dan niet kunnen rijden. Of dat het niet verstandig is de weg op te gaan, wegen gladheid. Maar goed, we zitten nou op een soort boerenweggetje. Dus wandelen kan altijd. En nou, wat ik wilde zeggen is, het is nu een hele andere setting. Een nieuw begin even. Omdat ik het heel erg leuk vind om met de sneeuw even buiten te zijn. En Harry die heeft aan mij gevraagd om een filmpje met de Lunneman kaarten. En als extra 2 Lunneman kaarten vanwege een jaarlegging. Hij wil heel graag dat ik een jaarlegging doe. Met de Lunneman kaarten. En dan 2 Lunneman kaarten per maand. Ik ga het nu hebben over een jaarlegging. Dat heb ik al gedaan. Alleen heb ik nog niet een jaarlegging gedaan met 2 kaarten van de Lunneman in plaats van 1 kaart. En Harry en ik heb de vorige keer gevraagd, toen ik begon met de Lunneman jaarlegging, met de Lunneman zelf, of jullie behoefte hebben aan een jaarlegging met 2 Lunneman kaarten. Nou, Harry heeft gereageerd. Die zei, dat wil ik graag. Daarom voor jou Harry en natuurlijk ook voor de rest van de mensen ga ik beginnen. En dit keer met de Mail Lunneman. Dus alleen maar 36 kaarten. Het is lang geleden dat ik met deze gewerkt heb. En ja, de jaarlegging. Nou, je kan natuurlijk een algemene jaarlegging doen. Je kan een werklegging doen. Dan zeg je gewoon, ik wil een algemene werklegging. Of welk thema dan ook. We houden het gewoon op algemeen. Ditmaal werk ik niet met de kaarten andersom. Dus ik werk alleen maar met de kaarten zo. Omdat er Lunneman mensen zijn. En zeker in de Mail Lunneman, die werken met de kaarten gewoon zo en niet op zijn kop. Dus ik ga heel even kijken of het allemaal klopt. Of ze allemaal rechtop liggen. En ik ga dus werken met 2 Lunneman kaarten per maand. Gecombineerd. Dan zou je denken, wat is dat? Wat betekent dat? Dat betekent gewoon simpelweg. De eerste kaart die ik leg is het onderwerp. En de tweede kaart die ik van die maand leg gaat over het onderwerp. Of zegt iets over het onderwerp. Je kan natuurlijk ook 2 kaarten per maand los. Dus dan zie je ze gewoon los, zeg maar. Dan zijn ze niet met elkaar verbonden. Dan staat dit voor iets en dan staat dit voor iets anders. En dat kan je ook zeggen. Als je daar behoefte aan hebt, kan je gewoon ook zo jaarleggingen leggen. En per maand 2 kaarten. Met alleen gezegd hebbende van, nou, het zijn geen combinatiekaarten. Dit staat apart, dit staat apart. Maar dat ga ik niet doen. Ik ga ze combineren. Zelfs daar heb je dus invloed op. Zelfs dat kan je bepalen. Je hoeft niet alleen het thema te bepalen. Zoals liefde, vriendinnen, sowieso relaties, werk, financiën, wat dan ook, waar je mee zit of wat je graag wil weten. Je kan gewoon ook zeggen, ik wil combineren. Dus die kaart en de tweede kaart zegt dan iets over de eerste kaart, dus het maandje, als je die legt. En je legt de vogels, dan zegt de vogels iets over het maandje. Dat is een combinatiekaart. Of je zegt nee, apart. Dat betekent, dat is het onderwerp en dit is ook het onderwerp. Dus het zijn 2 aparte onderwerpen. Oké, let's go. Je gaat weer op intuïtief gevoel. Ga je de kaarten schudden. Eigenlijk hoef je dan te denken aan een jaarlegging
Je denkt sowieso aan of het een gecombineerde kaarten zijn of niet. En je denkt, wil je een thema aanhangen zoals werk. Of je denkt, nee, het is een algemene reading. Kan ook. Dat ga je allemaal wel in je hoofd neerzetten als je aan het schudden bent. Dan ga je dat op bepalen en zeggen tegen de kaarten, zo wil ik het hebben. Hoe duidelijker, hoe beter. Nou, goed. Algemeen is natuurlijk wel leuk. Nou, een jaarlegging kan absoluut op elk moment van het jaar kan het gelegd worden. Het hoeft niet per se op 1 januari. Nee, het kan echt op alle dagen wanneer jij daar zin in hebt. Het is wel handig om niet meteen als je bijvoorbeeld gisteren een jaarlegging hebt gedaan om de dag erop een jaarlegging te gaan doen. Dat baat niet, dat heeft geen nut. Het is ook niet echt, Ik vind zelf voor de kaarten ook niet echt, hoe noem je dat, naar de kaarten toe vind ik het niet zo leuk staan. Dat is niet het goede woord. Ik vind het niet zoveel respect hebben naar de kaarten toe als je dan meteen een dag later weer een jaarlegging zou gaan doen. Maar helemaal dat je dat niet zou doen. Ik zou daar zelf een paar maanden mee wachten, in ieder geval, voordat je het weer gaat doen. Nou, je kan dus ook voor kiezen om de kaart te wassen. Dus dat je dus echt ook op zijn kop werkt. Nou, ditmaal doe ik het niet. Ik werk niet met de Nieuw Lenormand kaartjes. Die zijn heel goedkoop en die kan je zo overal krijgen. En daar ben ik ook mee begonnen. Ik werk niet met kaarten op zijn kop. Ik werk alleen maar zo. Dat is voor mij ook weer lang geleden dat ik dat gedaan heb. Dus ik ben altijd zo gewend om ze dan weer te wassen. Nee, gaan we niet doen. Nou goed. Voordat ik ga uitleggen, je gaat dus zeggen wat voor reading het is. Is het de algemene reading, dus dat je eigenlijk helemaal niks weet. Zodat er ook het onderwerp ook echt elke keer anders is. Elke maand, wat ook wel een beetje verwarrend kan zijn. Dus elke maand is het onderwerp anders. En dan ga je zeggen, het thema. En dan ga je zeggen, nou oké, kan het een algemene zijn of werk of wat dan ook. En daarna ga je gewoon zeggen van, oké, wil ik ze andersom of niet? Wil ik ze met de Lenormand set doen van Zero Reverie, de extra kaarten erbij, die hier dus natuurlijk niet in zitten. En wil ik het met combinatiekaarten doen of wil ik het gewoon apart doen als onderwerp? Goed. Kijk als groepje. In ieder geval ga je beginnen. Je begint hier, dat weet je, dat heb ik het vorige keertje een filmpje uitgelegd. Dus ik ga leggen bij combinatiekaarten en algemeen dan. Het is een voorbeeldlegging, dat natuurlijk ook. Dus eerst ga je het onderwerp leggen en dan wat met het onderwerp te maken heeft. Want dat vind ik leuk om te doen. Zo in ieder geval als voorbeeld. Het is februari. We zitten nu in de maand februari, dus het is gewoon februari. Je begint met de maand waar je in zit. Meestal, of je moet echt zeggen, nou het is zeg maar 28 februari. Dan begrijp ik wel dat je denkt van dit is maart. Dat snap ik natuurlijk wel. Maar voor nu zou ik gewoon zeggen dit is februari. En dan gaan we nu naar maart. Dus dit is het onderwerp. Bovenaan ligt het onderwerp. En dat zegt iets over het onderwerp. Dan april. Dan hebben we mei. Juni. Juli. Dus februari, maart, april, mei, juni, juli. Augustus. Gewoon even invoelen. Dit is de kaart, dat leg je bovenaan. Wat het zegt, zeker omdat de achterkant, het lijkt allemaal op elkaar. Dus dit is augustus. Ik heb ze even verschoven, dus dit is februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober. November.
Dan december. Hier bovenaan beginnen. En als laatste januari. Bovenaan beginnen weer. En dan deze. Dus alle 12 gelegd. En dan ga je eigenlijk ook nog hier wat leggen. Nou, vorig jaar heb ik in ieder geval 2 gelegd. Dat ga ik nu weer doen. Dus in dit geval algemeen. Zo. En dat is weer, dat zijn de wel onderwerpen apart. Dat doe ik wel als onderwerp apart. We gaan beginnen met februari 2021 als voorbeeld. De bovenste pak je elke keer. Hè? Dit is het onderwerp. En dat heeft te maken met een boek. Nou, kan dus van alles zijn. Kan een studie zijn. Een nieuw begin. En misschien dat je iets van een biografie gaat schrijven. Of dat je gaat leren. In ieder geval, februari wordt een learning les voor je. Kan ook te maken hebben met geestelijk. Dus dat het geestelijk een les voor je gaat worden. In ieder geval ga je de boeken in, letterlijk of figuurlijk. Ga je met boeken of een boek aan de slag. Dit zegt dus iets over het boek. En dat betekent dat je er vertrouwen in kan hebben. En wat er gaat gebeuren, dat het je ook heel veel gaat geven, het boek. Dus even zo. Dus het gaat je heel veel geven. En ja, het betekent gewoon dat het gaat je gewoon heel veel brengen op heel veel vlakken. En daar kan je ook echt alle vertrouwen ook echt in hebben. Ik doe het even zo, hè. Dus dit is het onderwerp en dit zegt iets over het onderwerp. Maart, bovenste weer. De ring. Oh, heel mooi. Ik kan gaan om een samenwerking of een nieuw samenwerkingsverband. Of het gaat misschien wel om een huwelijk als je een algemene legging hebt gedaan of een relatie. Of dat je een relatie krijgt, daar kan het ook over gaan. In ieder geval, ja, supergoed. Of een hele mooie verbinding of een diepere verbinding met de relatie die je al hebt. In ieder geval heel mooi in dit geval. Ik ben wel benieuwd naar wat het onderwerp, de bijkaart zegt, dus wat het over het onderwerp zegt. En dat is dat je een nieuwe weg in gaat slaan of dat je een nieuwe weg in gaat slaan of dat je in ieder geval een keuze gaat maken. Je gaat in ieder geval een keuze maken en dat heeft te maken met de relatie of het project wat je aangeboden krijgt. In ieder geval kan ook staan dat je voor je een keuze komt staan voor meerdere opties. Dat kan ook heel erg goed. In ieder geval een hoop denkwerk wat betreft relatie en wat jij het liefste wil. Dus dat is maart. Dan hebben we april. Begin ook weer meer met het bovenste. En er gaat iets weg. Er gaat iets weg. Iets valt weg. Kan positief zijn, kan negatief zijn. Het is vaak een leermomentje of een leermoment, dat wel. Maar er valt iets in ieder geval weg voor je. Kan ook weer te maken hebben met een relatiewerk. Ja, het is maar net wat je item is geweest wat betreft dit. En dan heb ik hier de muizen. Oh, dat is wel even een dingetje. De muis, dat kan wel een hoop verdriet brengen. Dus er valt iets weg wat wel een hoop zorgen gaat brengen. En dat is, kan wel een moeilijk worden even deze maand, april in dit geval. Dan mei, weer de bovenste. Nou, de kaart van de klaver betekent je krabbelt er weer tussenuit, dus je krabbelt weer omhoog om zo te zeggen. Komt een geluk je kant op. Het is niet het geluk van de zon. De zon is echt een mega geluk. Dit is gewoon ook geluk, alleen ietsje minder groot om het zo te zeggen, maar zeker niet minder groot in zijn doen en laten. Dus echt, het komt wel een gelukje je kant op sowieso. Ik ben ook wel benieuwd naar deze kaart. En die zegt, het geluk kan te maken hebben met gezondheid, het kan te maken hebben met familie, het kan te maken hebben met werk. Dus ik ben net je item, wat heb je gezegd, is dit een algemene legging of niet?
Maar in ieder geval komt er wel weer de ene deur die, zoals dit, in april gaat er dan wel echt iets weg. Wordt weggevaagd, wat ook wel een hoop verdriet geeft aan je. En dan kijk je dus weer hier en dan wordt er weer een andere deur geopend voor nieuw werk. Nou, tel je dat bij elkaar op, dan kan het weer te maken hebben met spiritualiteit op de een of andere manier. En dat is heel erg mooi. Dus dit is februari, maart, april, mei. Gaan we nu aan juni beginnen. Nou, dat wordt een heel belangrijk voor je in juni. Kan ook te maken hebben met familie, maar in ieder geval ligt aan je onderwerp natuurlijk. Maar er wordt, of je werk natuurlijk. Dus dat wordt een heel belangrijk. Hartenheer, altijd een hele mooie heer. Hij wordt in ieder geval belangrijk. En met wat wordt hij belangrijk? Ja, met werk. Of wat jij hebt natuurlijk ook als je item is. In ieder geval de brief. Dus de contact met diegene, met die man kan je krijgen. Of hij zorgt voor een contract voor jou, op een bepaalde manier. Of hij zorgt voor meer werk. Of nou ja, in ieder geval wat je item in ieder geval is. Of relatie. Of, nou, in ieder geval, die man is het onderwerp, is heel belangrijk. En die zorgt wel voor positiviteit. Dus februari, maart, april, mei, juni. Gaan we naar juli. Onderwerp een verandering. Kan ook financieel zijn. Kan ook een financiële verandering zijn. In ieder geval komt er een verandering in juli. Dit is een voorbeeldlegging hoor. Dus gewoon dat ik het even laat zien. Nou, weer in combinatie. Er komt een oplossing. Een sleutel. Je ziet het. Dus de verandering komt. Het kan ook financieel zijn of een financiële oplossing in ieder geval. Mega goed. Zeker de sleutel. Sleutel is natuurlijk ook altijd een zeer positieve kaart. Hè? 2 plusjes. Dit is een positieve kaart. Het kan natuurlijk ook staan als je zegt algemene legging. Kan het ook staan voor reizen. Dat je op een bepaalde manier gaat reizen. In ieder geval met de sleutel is een hele goede mooie combinatie. Dan gaan we naar augustus. Dus we hebben gehad februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus. Onderwerp is dit. Dat kan zijn als het een relatie is, dan is het vaak afstand. Als je hebt gezegd een relatie, als je hebt gezegd algemeen, dan kan het ook voor een bedrijf staan. Als je hebt gezegd werk, staat het voor een bedrijf. Als je hebt gezegd verhuizing, staat deze voor een flat. Het is maar net aan het onderwerp. Maar kan dus heel goed staan voor een bedrijf. En 16 is altijd wel een wensvervulling die uitkomt. Dat zijn wel hele mooie kaarten. Dus een wensvervulling die zal uitkomen. En dit is weer 2 plusjes, 1 plusje. Dus het onderwerp is in dit geval een bedrijf. En dit is dan dat je daar wel je geluk in zal gaan vinden. Dus we hebben gehad februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus. Gaan we door naar september. Weer de bovenste kaart pakken die je als eerste hebt gelegd. De slang kan staan voor spiritualiteit. Hij kan ook staan voor dat je echt even moet oppassen. Dat is wel even een dingetje. In ieder geval het onderwerp is of spiritualiteit of oppassen. En deze zegt dan iets over het onderwerp en dat is de tuin. Bij mij geeft deze tuin ook wel aan een vrijheid. Heel vaak de laatste tijd in relatieleggingen. Hij geeft ook aan dat klanten. Ik trek hem ook uit als. Ik heb zelf gezegd, hij mag voor klanten staan. Ze zou voor spiritualiteit kunnen staan of voor klanten op een bepaalde manier. Dus dat is september. Oktober, dat is deze. En het onderwerp is jijzelf, de dame. Dus jijzelf bent het onderwerp, op een bepaalde manier. Kan ook staan voor kracht en zo. Schoonheid, dat soort dingen. En, oké. Tadaa! Zo, heftig, mooi. Nou, de man en de dame. En love is in the air.
In ieder geval het onderwerp, ja, er zou een nieuwe liefde op je pad kunnen komen. Of het zou kunnen gaan op werk en dan weer een goede samenwerking met een man. Of het gaat erom dat je relatie wat aan het uitdiepen bent. Jij weet beter dan ik welk onderwerp je hebt gekozen. Ik vind het wel heel erg leuk dat het zo valt. Dus dit is het onderwerp en dit is dan waar het om draait. Het kan ook staan voor kracht. En dan heeft het weer te maken met jou, dat je kracht hebt. Nou, super mooi. Even zo. Dus je hebt gehad februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober. November weer de bovenste kaart en een verandering en mega verandering. Oké. Voor wat? Iets moois, iets groots, iets bigs. Weet je nog wat ik net zei van de klaver? Dat is dan geluk, alleen een klein geluk. De zonne is een groot geluk. Is een big one. Dus het onderwerp is verandering, hartewens, wat dan ook, welk onderwerp dan ook. Als het algemeen is, ja, dan moet je nog even wachten met wat het is. Maar ja, hoe mooi. Het is gewoon super mooi. Dus dat is november. Nou, dan hebben we december. December onderwerp. Oké. Leuk. Die kan staan voor communicatie in ieder geval. Voor dingen wat er staan gebeuren. Misschien kan het ook wel staan voor samenwonen. Liefdesnestje. Of dat je net iemand hebt ontmoet wat er net bedoeld is. Ligt natuurlijk weer aan je thema, hè. Maar nou, we gaan wel even kijken. Kijken wat dit zegt over het onderwerp. Nou, dat kan, hè. Het ligt natuurlijk weer aan je thema. Staan voor werk. Kan ook staan voor emoties. Ja, dat soort dingen. Dus dan moet je maar even kijken wat en hoe. Daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Dus dit is natuurlijk een algemene reading of een voorbeeldlegging om het zo maar te zeggen. En dan als laatste, januari. Op. Een vriend. Een vriend. Nou, heel mooi. Dus het kan zijn dat je een nieuwe vriend krijgt. Of een nieuw begin met een vriend. Of dat je op iemand kan bouwen. Nou, in ieder geval, mooie kaart. En dan ben ik ook wel benieuwd wat deze kaart zegt over die vriend. Ja, een nieuw bericht. Nou, dan waarschijnlijk heeft dat wel te maken met een nieuw iemand. Hè? Als deze erbij komt. Of iemand die je al eerder kende en die weer terugkomt. Dat kan ook. Maar in ieder geval komt er wel een boodschap aan. En omdat dat een hele mooie kaart is, gewoon een positieve kaart. Deze staat op 2 plusjes tussen, dus ook wel mega positief. Ja, ik kan niet anders zeggen. En als je het erbij kan optelt, zou het op zich ook alweer te maken kunnen hebben met een bedrijf. Maar desalniettemin zijn dit gewoon hele mooie kaarten. Nou, dat waren alle combinatiekaarten, want zo heb ik dat gedaan. Dit is dan apart. Dan kun je een beetje, zeker als je algemeen hebt gevraagd, wat zeggen dan de kaarten over het hele jaar? Dus februari 2021. Oké. Als het op werk staat, dan is het meer werk. Dan krijg je meer werk, dan is werk alles bepalend in 2021. Slaat het niet op werk, heb je algemene vragen, dan is het misschien iemand die, dat je even moet opletten of dat er gevaar kan komen, dat je in een bepaalde situatie kan komen die je niet fijn vindt. Zie het dan weer als een leermoment en niet als oh help, maar juist meer om je wakker te schudden. Goed, met werk gerelateerd is het meer werk. En, oké. Nou, dit is apart, hè? Ik heb niet gezegd het is een combinatiekaart, dus dit zegt niet iets over dit. Nee, het staat apart. Zo en zo. Nou, een nieuw begin, misschien een nieuwe liefde of een nieuwe vriendschap met een man. Of misschien een nieuwe kans met een man. Of misschien toch nieuw werk met die man. Nou ja, goed. Er gaat een man in je leven komen die gewoon heel belangrijk voor je is.
En dat is mooi. Het is een super positieve kaart. 2 kruisjes, dus hoe mooi is dat? En je kent me. Dit is het eigenlijk, maar toch weer niet. Want ik ga nog wel 3 kaartjes trekken uit de Oracle Visions kaarten. Wat ik toch het leuk vind. Ja, we hebben natuurlijk een algemene legging gedaan. Ik vind het toch leuk om 3 kaartjes te leggen. En dan kan jij in elk deck doen. Je doet het even zo, want het gaat dus... Kijk, als je voor klanten legt, dan is het natuurlijk een ander verhaal. Maar als je het voor jezelf legt, dan... voor mezelf hoef ik nooit een lijntje te maken met mijn gids, want die zijn er toch al. Met klanten wel. Dan doe ik van tevoren altijd echt zeg maar inloggen, om het zo maar te zeggen. Maar in dit geval niet. Je zou dat niet hoeven. En nu is ook een voorbeeldlegging, dus dat hoeft helemaal niet. Maar het is voor jouzelf natuurlijk leuk als jij dan een bepaalde kaartendek hebt om dat te gaan doen ook. Nou, dit zijn echt ontiegelijk veel kaarten. Dus ik leg er 3 uit. Doe het even zo, dan kan je het zien. Met je 2. En nummer 3. Ik krijg het horen op zijn kop. Nou, dan doen we het op zijn kop. Goed, hè? Deze gaat dan ook veel zeggen over 2021. Nou, eigenlijk zegt het wijsheid. Maar ook geduld hebben. Geduld hebben, het komt allemaal wel. Alleen je moet gewoon wel even flink wat geduld hebben. Maar het wordt wel beloond. Dat wel. Dan moet je handen in de haar zitten. Zeker als je deze maand hebt. April. Het is een voorbeeldlegging hoor. Dus dat wil niet zeggen dat jij in april een maand hebt die wat minder gaat. Of waar je van kan leren. Maar het heeft ook te maken met denkwerk. Denk ik, hoe ga ik alles in goede kannen en kruiken? Hoe ga ik het allemaal doen? Hoe ga ik het allemaal regelen? Hoe ga ik ervoor zorgen dat ik weer verder kom? Nou, dan deze. Moest andersom. Nou, dit is wachten. Maar toch ook weer het vuur. Dus dit is wachten. En dit is, je hoeft niet meer te wachten. Want het komt allemaal wel. Maar het is wel een soort beproevingsjaar. In die zin van, dat je even het geduld op kunnen brengen. Om het letterlijk, goed voor elkaar te krijgen. Ja, er zitten wel onwijs veel mooie kaarten in, hè. Dus dat. Nou, dat was die. Harik, deze is speciaal voor jou. Je hebt graag wilde zien hoe het er met 2 kaarten gaat. En jullie zullen er voor de rest ook wel een hoop aan hebben. In ieder geval was het super leuk dat jullie hebben gekeken. En mochten er nog vragen zijn over de reading op zich, dus niet over je eigen reading, maar over de reading op zich, dan stel hem hieronder en dan hoor ik hem graag.